Ja, heel moeilijke vraag. Ik ben Tom Boon, ik ben 31 jaar oud. Ik ben aanvaller bij Royal Leopold Club en de Belgium Red Lions. Ik heb meer dan 300 matchen gespeeld voor de nationale ploeg. En ik scoorde al meer dan 130 doelpunten. Dit heeft bijgedragen aan het behalen van een Europese titel, wereldtitel en een Olympische titel. Mijn familie is verbonden met hockey. Mijn grootmoeder maakte vroeger ook deel uit van de nationale ploeg. Nadien was het dan een beurt van mijn oom en mijn mama. En ook van mijn zusje. Voor mij is hockey mijn leven. Wie is jouw voorbeeld, jouw inspiratiebron? Ja, ik had geluk dat mijn oom aanvoerder van de nationale ploeg was toen ik heel klein was. Dus ik heb altijd naar hem gekeken. We hebben toen vaak gesproken en vandaag nog steeds. Dus ja, ik heb naar hem gekeken. Mocht je geen pro worden zijn in deze sport, aan welke andere sport zou je leven wijden? Ja, moeilijke vraag. Toen ik klein was, heb ik ook een beetje gevoetbald. Mijn papa was uit de voetbalwereld, dus had ik misschien daarin een carrière kunnen doen. Welke rol hebben je ouders gespeeld in je leven? Geluk dat ik had, dat mijn ouders uit een sportwereld kwamen. En ik heb echt altijd mogen kiezen wat ik wou doen, in welke club ik wou spelen. Daarom ben ik zo goed in sport geworden, denk ik. Vraag van Jan Vertongen. Hoe ziet jouw ideale persoonlijke sportmoment eruit? Ja, dat is geen gemakkelijke vraag. Ja, wat ik echt leuk vind, is echt samen dingen beleven met de ploeg en met het publiek. En als we kijken naar het EK in Bergen, dat was toen echt een heel mooi moment voor het Belgisch hockey. En voor mezelf ook, dat was echt een bijzondere sfeer. En we hebben daar echt een heel leuk moment gehad. Welk liedje geeft je een boost? Tijdens elk toernooi hebben we een liedje van dat we altijd in de bus zitten. En Boy in the Picture was liedje op Olympische Spelen. Als ik die terug naar luister vandaag, dan heb ik weer een kick van het moment. Wat zou het hoogtepunt in jouw carrière zijn? Ja, ik denk met een twijfel tussen de Wereldbeker of Olympische Spelen. Ik denk Wereldbeker was echt een heel speciaal moment voor het hockeywereld, voor het Belgisch hockey. Omdat we daar alleen waren, dat was ons moment. Terwijl tijdens de Olympische Spelen we alles een beetje... Ah, dat is ook natuurlijk fantastisch, maar dat was echt de wereldbeker. Eerste keer dat we een groot toernooi winnen en wonnen. En dus het was een heel mooi moment. Wat is jouw eerste herinnering gelinkt aan de sport? Ik zou zeggen, als ik mijn moeder ging kijken toen ik heel klein was. Ik kon amper wandelen en ik had al een hockeystink in mijn handen. Dus dit was het eerste moment, denk ik. Wanneer heb je voor het laatst een kater gehad? Ja, toen we terugkwamen van het Olympische Spelen, had mijn vriendin een feestje thuis georganiseerd met een paar vrienden. Ja, dat heeft de hele nacht geduurd, dus de dag daarna was ik wel een beetje brak. Wat is het gekste dat je gezien hebt in je professionele carrière? Ja, ik zou toch zeggen de openingsceremonie in Londen. Waar echt heel leuke sporters erbij. Ik, een foto met Kobe Bryant enzovoort. En dat was voor mij echt een groot moment. Waar ben je het meest trots op? Ja, ik denk dat ik gewoon mezelf ben gebleven met al deze mooie momenten die we samen hebben geleven. En dat we, ja, ik vind ook echt trots dat we alles samen gedaan van heel ver. Ik zei daarnet dat we, toen ik begon in 2009, kregen we 10 uur klap tegen Australië enzovoort. En dus ben heel trots op de hele weg naar Olympisch goud en de wereldbeker. En nu is het mijn beurt om een vraag toe te voegen.